Hey Giel, goedemorgen. Heel goedemorgen. We gaan vandaag achter de snoek aan, maar Zeker. hoe gaan we dat precies aanpakken? Hoe gaan we dat doen? Met rubber. Met rubber. We gaan veel snoek proberen te vangen. Grote snoek en daar heb je rubber nodig. Dit is het bekende verhaal, toch? Ja. Groot rubber, grote snoek. Maar die leg ik aan de kant, want het zijn niet de makkelijkste omstandigheden de laatste tijd. Dus nou ook vannacht weer hebben we echt een nachtvorst gehad. Dus veel gevist. Die vis die is een beetje kopschuw, niet heel hongerig. En gaan we hiermee aan de slag. En dit ken jij, dit spul. Ken ik zeker, ja. Maar dat is kunstzaad voor baars, snoekbaars zou je zeggen. Ja. Maar wij gaan ermee op snoek vissen. 12, 10 en zelfs 8 centimeter op kopjes van 14, 10 en 7 gram. En dat is een ontzettend leuke sport. Oké, nou, ik ben benieuwd. Mooi man. Laten we aan de slag gaan. Hoe pakken we dit precies aan? Nou, volgens mij is het bekend terrein voor jou, want we gaan snoekbaars vissen. Je bent streetvisser. En feitelijk is dat wat we vandaag gaan doen. Die vis die ligt op de bodem, zit er nog onder de luizen. Dat is sowieso wel de plek waar de meeste snoeken in het algemeen, over het algemeen liggen. En daar gaan we het aas in de buurt brengen. Dus we werpen naar de onderkant van het talud en dan vissen we naar boven met 2-3 slagen per keer. Dat hij zo 1,5 meter van de bodem afkomt en dan weer rustig laten zakken. En dat is vaak op het moment dat ze hem pakken. Dat is lekker. Gaaf. Mooi Nou, man. ik heb er zin in, dus Hoezo? Nou, aan de slag. zijn die kant op gegooid? Oké. Vol verwachting worden de eerste worpen gemaakt. Maar Bart vraagt zich wel af of dit gaat werken. Zulk klein kunstaas in zulk groot water, maar dat heeft ook zo zijn voordeel. Een bijkomend voordeel is ook dat het lekker, het is niet zo vermoeiend. Als je de hele dag met dat zware kunsthaas staat te hengsten, zware hengels, dat begin je te voelen na een tijdje. En dit is wel een stukje relaxter vissen. Dit kan je wel een tijdje volhouden, ja. En ik ben gewend om de hele dag met een rugzak op te lopen, dan is dit ook wel erg Ook wel eens prettig. lekker hè? Ja. Op een gegeven moment dan ga je toch Net wel niet een mee te beetje... slepen. Ja. Nee. Je hebt gewoon een sherpa bij je. Nee, doe ik graag. Kijk, daar is hij weer een duidelijk vis, zie je dat? Dat is waarschijnlijk. Oké. Hij ligt recht voor de boot. Als ik zeg recht voor de boot, dan is het eigenlijk in het verlengde van die rand. En als je zo'n vis dan target, zou ik altijd een mooi kort worpje maken, zodat je snel bij die vis bent. Een paar meter erachter, 2-3 meter erachter, zodat je wat extra ruimte hebt. Ja. Kijk, je ziet ook weer wat voor plekje dat hij heeft uitgekozen. Dat is zo'n een homp klei. Een homp, ja. Daar Ligt hij lekker achter. Ja, daar komt nu een haasje aan. Ja. Yes. Nee, iets. Ja, kijk of hij reageert. Ja, doorgaan. Ja, hij volgt nog. Ja, perfect. Mooi man. Wauw. Heel tof. Dat was echt een Hij volgde. Je bleef mooi doorgaan. Dat was mooi. Dat was mooi. Vet hè? Heel ruim. Hoppa. Lekker man. Mooi. Gaaf. Geweldig. Nou ja, kijk dan, als die spanning eraf is, Ja. nou, dat is precies wat we willen. Valt hij los in het Nou, net. je ziet gewoon geen beschadiging aan die lijn. Wilden die de haasje ook hebben? Kijk. Dit is interessant. Ja, bloedzuiger. Bloedzuiger. Kijk, en daarom is zo'n chatje op de bodem zo goed. En eerlijk gezegd, Nou, lag gewoon te wachten achter dat. lekker jongen. Gaaf. Ik ga hem terugzetten, want Ja. volgens mij is hij niet in topconditie. Nee, ik kan wel een visje gebruiken. Gaat ie. Vet. Lekker man. Gefeliciteerd. Ja, cool. Ja, dat was echt super vet. Jules die zegt van, nou hier zie je een hompje klei liggen, daar ligt die snoek achter. Of in ieder geval de vis ligt erachter. En dan zie je dat aasje over dat hompje heen komen en dan zie je die vis er eerst achteraan schieten. En de tweede keer dat ik hem omhoog tik, bam, snoek erop. Dus nou, echt super vet. Mooi spelletje dit. Kijk, vissen met zachte hengels, lichte hengels. Dus kan je ook uit met wat dunnere fluorocarbon. 4 of 55 honderdste zet ik aan de voorslag van 42 honderdste.
En dan heb je een heel sterk, solide voorslagsysteem. Je doet hem nooit op de hoofdlijn meteen, die stevige vloer. Het is hartstikke helder water hier. Dus het is echt wel, die vis die ziet alles. En hoewel snoek minder, geeft daar minder om hoor, veel minder dan baars en snoekbaars. Maar ik vind het toch lekker om een 1,5-2 meter fluorocarbon te hebben. Het ziet allemaal wat mooier, cleaner, natuurlijker uit. Ja. Vis met de Round Jig 22. Dat is een vrij dundradige, maar toch sterke haak. Maar wel veel dunner dan waar ik normaal mee op snoek zou vissen. De Heavy Duty, de HD haak gebruik ik normaal voor het snoeken, maar omdat met zo'n licht materiaal vissen, kun je met een dundradige haak uit en prik nog mooier. Knijp even het weerhaakje plat. Dat, mocht er iets fout gaan, dan valt hij vanzelf uit de bek. Ja, Kijk, voor snoekbaars wil je heel duidelijk elke keer dat valmoment creëren. Ja. En hier is het meer een lange zweefvlucht die het goed doet. Dat zag je net ook trouwens bij die vis. Ja. Die vis die ook mooi rustig binnen. En dan volgt hij even en dan bonk. Maar Gilles, wat verwacht je? Gaan we alleen snoek vangen of kan je ook nog andere vissen tussendoor? Het is het meeste snoek dat je pakt, dat is wel veilig om te zeggen, maar er kunnen echt wel hele mooie dikke baarsen tussendoor lopen. Snoekbaars kan ook nog onderkant taluut. En omdat je je vis met licht materiaal, dus een baars van 40, 45 of 50 centimeter, komt hartstikke mooi tot zijn recht hierop. De overtuigende beet van die eerste vis zorgt voor een goede sfeer in de boot. Maar komt hoogmoed voor de val? Nou, als hier niks uitkomt, zijn we weg aan het prutsen. Oké. Zo weet je dat. We vissen nu met Iris de Jet. Heeft dat nog bepaalde redenen? Zeker. Dat je deze neemt in plaats van de gewone Popeye? Ja, die Jet die heeft een wat hoger profiel. En een iets dikkere, forsere staart. Dus die is heel duidelijk zichtbaar. Ik vind de Jet net even lekkerder voor snoek en baars. En snoekbaars die spuugt er ook niet op. En je vist hier niet op stromend water, hè? Dus je hebt geen waterdruk die de Jet weg wil duwen. Kijk, heb je dat wel, dan kies je voor een slanker model. Nou, laten we kijken of we ze alle drie kunnen pakken vandaag. Baars, snoek en snoekbaars. Dat zou mooi zijn. Die snoek, die is in elk geval al binnen. En het duurt niet lang voordat de tweede vis zich meldt. Ik wou net zeggen, het is altijd goed om echt tot onder die boot te vissen. Die kletterde erop, hé. Schitterend. Hele mooie vis, hè? Ja. Nou, achter in de 80 is hij wel, denk ik. Ja. Dan zie je grote vissen, piepklein aasje en lekker van de bodem af gerommeld. Dat is een spelletje wat ik echt leuk vind. Heerlijk. Ik ga hem terugzetten. Mooi, hè? Nee, niks taluutje. En rakker. Kijk, en dit is prachtige spoor op zo'n hengel, hè. Hop. Daar gaat hij weer. Hoppa. Meestal is het andersom, dat je bodem voelt en dat je het voor vis aanziet. Ja. Nu, koffie! Na weer een schitterende snoek is het tijd voor een mueslibol en een bakje koffie. Daarna is Jules van plan om te zien of die baarzen en snoekbaarzen op een andere stek misschien wel willen. Wel echt een coole visserij, Gilles. Leuk, hè? Ja, vet. Ja, het is een andere ervaring dan wanneer je met een zware hengel met groot kunsthaas gaat vissen. De vis komt ook meer tot zijn recht. En ja,
Of we meer of minder hadden gevangen met grote kunsthaas is moeilijk te zeggen, maar we weten in ieder geval zeker dat we ze zo vangen. Ja. En allemaal vissen tegen de bodem aan. Hè? Ja. Ze zeggen vaak, ja, je moet niet onder die snoek doorvissen. Maar deze die liggen allemaal op de bodem en dat is toch vaak de plek waar ze liggen. Hè? Ja. Aangekomen op de nieuwe stek laat Jules zijn elektromotor in het water zakken. Eens zien of hier ook rovers bij de bodem bivakeren. Maar Chinezen en zo niet. Ja, lekker joh. Gaat hij lekker? Maar niet zo, maar Kijk, er zit een beetje gewicht achter, of niet? zo voelt het wel, ja. Gewoon dwars op in het water. Hij lustte hem wel, hij is aardig verdwenen. Kijk, als het even kan, pak ik ze met de hand. Hup, nou kijk hè. Dat is mooi van, ik heb hem al. Hij wil weg. Laat hem gaan. Hartstikke idee. Ja, gaat lekker. Tijd voor een baas, nietwaar? Achter de baas aan. Op aanraden van Bart hangt Jules een lemon-lime kleurige Iris de Chat aan zijn speld. Volgens Bart haast een garantie op baars. De visvinder van Jules laat een levendige onderwaterwereld zien. Vertrouwen is er dus wel. Dat is geen baas hoor. Maar toch? Hey, je hebt me baas beloofd op die lemon lime. Sorry, ik kan niet alles hebben. En daar ging die. Met lange glijvluchten wordt het kunsthaas bij de bodem gepresenteerd. Dat dit goed werkt is te zien aan de chat van Bart. Deze was vanmorgen nog nieuw. Zo lijkt het erop dat een natuurlijk kleurtje de juiste keuze is, toch? Maar je past je shed wel aan de omstandigheden. Nu zitten we bijvoorbeeld iets meer aan de windkant, waar de wind op staat. Je ziet dat het water gelijk troebeler is. En dan is chartreuse of een rode staart is net even wat beter zichtbaar. Maar ook al vis je een heel natuurlijke kleur. Ze zien het verbazingwekkend goed over het algemeen. Gelukkig maar. Want Bart vist worp na worp door met zijn UV olive gekleurde Iris de Chat. Hij laat het kunsthaas naar de bodem zinken en vist het daar, zoals Jules adviseerde, met lange halen terug. Bart vist vandaag met een Spective Finesse Vertical. Officieel is dat een verticaal engel, maar hij heeft ook precies de juiste eigenschappen voor deze visserij. Lekker jongen. Baas? Nou, ik denk het niet. Ze zien dat je eigenlijk niks tekort komt met ook zo'n lichte hengel. Hè? Nee. Zolang je dat aas maar goed kan mannen, goed kan wegzetten. Dan gaan we nou zien of we tekort komen aan die hengel. Nee, kijk, je zet die vis ook minder onder druk. Ja. Hij heeft ook minder de behoefte om er als een gek vandoor te speren. Weer een goede vis, hè? Kiekeboe. Hoppa. Lekker man. 7 grams. Kijk, dit Plofte er ook mooi op. 8 centimeter, hè? 80 centimeter op een 8 centimeter. 7 grams koppie, dat is gewoon baarsvissen. Ja, ja inderdaad. Pikevissen, baarstel. Ja, Mooi man. super. Lekker jongen. Cool. Het is dan wel geen baars, maar dat vond Bart natuurlijk helemaal niet erg. Super vet. Cool man. Die is wel beschadigd geraakt door die snoek. Een zwaardere vis, langere tijd door die tanden lopen ruisen. En dan heel simpel. Dat stukje eraf. Opnieuw knopen en kun je weer door. In principe is de regel altijd zo licht als mogelijk, dus, zo zwaar als nodig.
Nou ja, vissen nou bovenkant van het talud af. Er staat 3 meter water. Er staat geen stroming, bijna geen wind. Kijk. Hup. Ja, ik ben vis bovenop het talud. Hier voor ons. Dus ik ga even dit stuk afwerpen. Ja, en hoe lichter je shed, hoe makkelijker dat hij naar binnen vloept. Dan hoeft de snoek, als je er naar kijkt, een beetje water naar binnen te slokken. En dan gaat zo'n 7 gram toch een stuk makkelijker naar binnen dan een 14 gram. Ja. Ik durf niet te zeggen wat het is. Dat is ook een snoek. Nou, ja. Zie je? Onderkant, zie je dat? Onderkant daar ligt die snoek. Die baars ligt er bovenop. Dan zie je dat die snoeken wat makkelijker te provoceren zijn. Ja. Hup. Ook op een 7 grammetje. Ja, dat is prachtige vissen. Als slotoffensief besluit Jules om nog eenmaal van stek te veranderen, met als doel om daar dan toch die vurig gewenste baars te gaan vangen. Bart gaat voor zijn vertrouwde lemon en limekleurige Iris the Shed. Hij vist vandaag met een Spectre spinmolen in de maat 3000. Al bij de tweede worp wordt zijn kunstaas hard gepakt. Een schitterende snoek slaat het water tot schuim. Maar uiteindelijk moet hij zich toch echt gewonnen geven. Die snoek vormde het startsein van een hoop actie. Met zoveel actieve roofvis in de buurt moeten de heren wel een baars kunnen vangen. Toch? Ik zou toch zweren, dat kopschudden en alles. Een leuke lap. Oh! Mooi hè? Dit is toch schitterend. Lekkere dikke thee. Minuscuul shedje. 8 centimeter. Wat een dikzak. Mooi hè? Lekker jongens. Wat een dag hè? Ja, paars. Nummer 13. Leuk, leuk visie. Onderkant talud weer. Op de drop. Zeg je hem? Een baars. Het is een baars, ja. En het vist ook lekker clean. Dat moet ik trouwens ook wel zeggen. Dat vind ik ook lekker aan deze visserij. Eén haakje. Het onthaakt makkelijk. Ja. Hij heeft ook nog een bloedzuiger hier. Ja, Op zijn rug. hier ook. Ja. Ja, mooi hè. Mooi hoor. Ja joh, nou dat was mijn dag hè. Dus een boel actie gehad. Heel vet was het. En wat ook nog wel interessant was, die paar boten die we hebben gesproken, dat ging niet best hè? Nee, die hadden niet heel veel, nee. Nee, echt 1, 2 vissen en dat was het. En wij staan op 14, Volgens mij wel, ja. 14 vissen. We Ja. moeten er een eind aan breien, maar het was hartstikke mooi. Wat vond je ervan? Ja, heel gaaf. Ja, echt bruut. Ja, sowieso een boot. Een droom van mij, dus ik hoop dat dat ooit gaat gebeuren. Ja. Ja, en dan op deze manier vissen inderdaad. Dat je inderdaad het aasje over de bodem ziet hoppen. Dat je zegt van nou, nu even rustig eroverheen. En dan zie je die vis erachteraan komen. Ja. Ja, super. Nou, hartstikke Echt mooi. gaaf. Ja, ja, dat is het gewoon. Moest op de bodem zijn. Het was Ja. echt een beetje snoekbaarsvissen
op snoek en dat betaalde zich uit met hele aasjes. kleine aasjes. Dus, Ja. nou, zoals elke keer bij deze Spro-dagen worden er 3 mooie pakketten weggegeven, kunstaarspakketten met de aasjes die wij vandaag hebben gebruikt. Ik zal ervoor zorgen dat mijn favoriete kleuren erin komen te zitten. Wil je kans maken op zo'n pakket? Laat dan in de comments hieronder weten wat je het tofste moment van deze visdag vond. En dan ben jij misschien een van de winnaars. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken, abonneren, die hele bende. En dan tot de volgende. Hoi!